Onlangs kwam de Amerikaan Derf Backderf zijn nieuwste graphic novel Trashed voorstellen en signeren in Mekanik Strip te Antwerpen. Trashed is, zoals zijn eerdere verhalen, een autobiografisch werk. Daar Derf zelf een jaar vuilnisman is geweest, kent hij als geen ander wat deze mensen allemaal meemaken op hun ronde. Depends. I mean, certainly Trashed has a bit of a social message, but about garbage and how much we consume and then throw away. But mostly I'm just looking to tell good stories, and that's my real focus, and anything else is just kind of extra. Zelf omschrijft hij het boek als een ode aan de rotbaan aller rotbanen. It's reality-based fiction. There we go. That's what it is. Wij werken samen met stripverdeler Pinceel. En Derf ging in België op 3 plekken komen signeren. Zowel in Gent als bij in Leuven. En hier in Antwerpen zochten ze ook een plek. En dat is Mekanik Strip geworden. En daar zijn wij heel blij mee. Want het is zo'n talent, dat komt er niet elke week tegen natuurlijk. Ook puur in hetgeen dat wij hier doen, wat wij verkopen in Mekanik Strip, zijn ook vooral heel veel Amerikaanse en Engelstalige comics en dergelijke, en graphic novels. En wat de voorbije 2 jaar Dahmer heeft gedaan, heeft echt wel heel veel betekend qua tekenwerk en dergelijke. Want hij brengt ook weer terug een hele revolutie. Dat is misschien veel gezegd. Maar hij brengt wel terug een tekenstijl van vroeger terug naar boven. Heel veel mensen vergelijken hem met kwam en dergelijke. En heel veel generaties zijn dat ook al vergeten. Hij is nu een beetje de nieuwe generatie die tekenstijl terug van onder het stof haalt, zal ik maar zeggen. Die typische cartooneske stijl. En dat gecombineerd met echte graphic novels, dat heeft wel een bepaalde diepgang en een bepaalde stijl dat best wel populair is, of dat ik toch vind dat populair moet zijn. Met het verhaal Mijn vriend Dahmer werd hij internationaal bekend. Dit verhaal over een van Amerika's grootste seriemoordenaars, Jeffrey Dahmer, gaat meer specifiek over de jaren dat Derf en Jeff Dahmer klasgenoten en ook vrienden waren. Derf worstelde al jaren met het verhaal, maar vond dat het uiteindelijk toch verteld moest worden. Dahmer and I were friends from age 12 to 18 when we graduated high school. And 2 weeks after high school is when he killed the first of his 17 victims. It's the true story of my teenage friendship with a strange boy who grew up to be the most infamous serial killer since Jack the Ripper. It took 20 years for me to write the book, so I don't know how much of a healing process it was. I took so long on it. Obviously, there was something going on there, but by the time I finally wrote and drew the book, I'd pretty much dealt with all the things I had to deal with. But it's strange. I mean, I'm reminded of him frequently when, some comedian makes a Dahmer joke, or I see a Dahmer cartoon or something in pop culture, Like, I think there's a Katy Perry song which mentions Dahmer. It's just like, I mean, put yourself in my shoes. Think of any kid you went to high school with, and suddenly he becomes a Katy Perry song. It's always strange, but For you, it was a story that has to be told. Oh sure, yeah. I mean, that's what I do. I'm a storyteller, and this was a story that dropped from the sky and fell in my lap. So I always knew I'd tell it. It just took a while to do it, but I'm very happy with the way it turned out. What do I like about Belgium? Comics and beer. What's not to like? Comics, beer, and chocolate. So it's not a failed state. No, hardly. It's a perfect state. With those 3 things, it's perfect. No, I love it here. I mean, I love coming to Belgium.